Welcome students of HAVO 4. Welcome to this video about a shortage of workers, or in Dutch een gebrek aan arbeiders. Omvatte die trabajadores. Dus op de raffinaderij miste men arbeiders en in deze video ga ik daarover de vragen beantwoorden. Dus om goed hun werk te kunnen doen, moesten de raffinaderijen één probleem oplossen: het gebrek aan arbeiders op Curaçao. Dus beschrijf kort het probleem dat de arbeiders al snel moesten oplossen. Ja, nou, dat probleem, bom este descrever aqui, ja, het tekort, de schaarste, het gebrek, schaarste, gebrek, tekort, significa imescos, the same thing. Het tekort aan arbeiders, het lokaal presente, aanwezig was, patraha, ding e refineria. Ja? Dus het tekort aan arbeiders dat lokaal aanwezig was om in raffinaderijen te werken. Dat is vraag 1. Dan vraag 2, zie je denk ik ook al, noem 2 redenen, dos motivo, ja, waarom die Kong en raffinaderij toch moeite hadden. They had like difficulties to find local workers at the beginning, aan het begin van de 20e eeuw. Dus waarom hadden de raffinaderij toch moeite? Tá difícil para a refineria não tá busca trabalhador. E esse aqui tá difícil para hanja trabalhador. In die Kong, aan het begin van de 20e eeuw, waarom was het moeilijk? 1. De lonen, is salario dan, waren nog niet zo hoog. En 2. De bevolking, de population, tá conecta op je forza die trabajador na agricultura. Ze waren nog heel erg attached, connecta, verbonden aan het werken in de landbouw. Dus de bevolking was gehecht aan het werken in de landbouw. Ja? Oké, dus die hebben we, deze vragen. Dan de bevolking was gehecht aan het werken in de landbouw. Dan vraag 3. Noem 2 voordelen die het werk op de raffinaderij had voor de lokale bevolking. Comparar, ng traha, obrero, di conuquero of conuquero na plantation. Ja, noem 2 voordelen, dos ventaja, pa obrero, trabajador na refineria, comparar cu conuquero. Of trabajador na een plantage. Wat was het voordeel? 2 voordelen actually die het werk op de raffinaderij had voor de lokale bevolking. 1. Er waren zogenaamde vaste werktijden. Dus er waren vaste werktijden vaak van voor die 8 uur to 5 uur die noche. Ja, of die tardi. Dus er waren vaste werktijden. Ook também waren salarionan, die waren hoger. Dus de lonen die waren actually hoger. Ja? Dus de lonen die waren hoger. Ja? Dan vraag 4, dat is de laatste vraag van dit korte filmpje. Ook uit de bovenwindse eilanden. Ja, de bovenwindse eilanden, Tres Isla, Saba, Sint Eustatius en Sint Maarten. En ook uit de bovenwindse eilanden kwamen arbeiders, trabajadoran, werken op de raffinaderijen. Noem 1 eiland dat onderdeel uitmaakt van de bovenwindse eilanden. Corda, mite puntra, un isla so. Ik vraag maar om 1 eiland, dus onthoud dat goed. En het ging om Saba, Sint Eustatius of Sint Maarten. Ja, in Boemester, Yama, un so. Noem 1 eiland, je hoeft er maar 1 te hebben, dat onderdeel uitmaakt, ta partie, van de bovenwindse eilanden. En je hoeft er dus echt maar 1 te noemen. Nou, ik hoop dat het filmpje duidelijk was. In het volgende filmpje gaan we verder met deel 5, paragraaf 5, wat gaat over de gevolgen van de komst van de olieindustrie voor Aruba en voor Curaçao. En misschien ook een beetje voor de andere eilanden. Tekiratu, ayo.
En ik hoop dat dit een nuttig filmpje was.